Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru saya luka video. Ketika omgeving dari sabik bape ude, ide wi apuan taki nang wang ding manfa ghetto. Wang de manfa ghetto. Tere de man di se taki, dan sap taki na ghetto e taki. Ja, dat na a real deal. We want taki alas ma di subscribe na kanaal di si Garantangi. De Nyun subscribers de taki den Garantangi. Ma de want sa alalis baka eko luku de video. Da we tak Garantangi. We lobby. So fasi Jeep Power je support kanaal. En dat nasawi afan odu fukan goro. Yes, da de baka. Lek fawe shisuma de in beeld. Ne bari wan shoot odi Dada fafi. Vijf sa weekend. Me chafe si fres. Is dat dat is dan weer is je beter niet maar. Is dat. De serie banga weekend service. Oké, thank you voor occasie. Dat we beginnen direct naar samen we vieren op social media. We zien een piece hard. We zien als er zo'n soort controverse tussen hoe dat de Sani naar de Afro. En als we een kon, I guess. We kisa firi tak den traman aba firi tak wie de teken. Ja, onze verontschuldigingen. Ja, maar dat we gaan door. Ja, I guess like one so to Sani komt tussen Afro en de Sani. Maar voor alle duidelijkheid, we wil actie je van je is a situatie. Zo a situatie de. I don't know, a situatie is zo. En om dat chance doen, met a situatie is deze ding tussen de Afro en de Sani. Nu, a Moro, Ching, Grofu is a wita, maar dat is altijd. En zo, en suma Fosi Bigin. Altijd na de Bigin, wat unu negi de man, na de Nyun, de karu pingo, de karu rat. Dat de karu pas Alata. Bis you ano NDP, kita ko sa NDP. Kung de kari pas rat. You ano NDP, makandi ta ko bu sa NDP, ko you know pas rat di de ma. Ano say da am Yusuf, Dada pingo, Dana rat, Dana bloko, Dana juka. Suma Fosi Bigin nang. Dada ma Fosi ta adesoti de na de man. If de ma minister voor de Fransie takita. En vieren schrift thuis in wat hun Sani regering. Anomi, na politiek. Anomi, de mij tak desan de abu wel, maar de mij tak desan anabu. Ik bedoel voor een minister takitak. En vieren schrift thuis in wat hun Sani regering, maar mevrouw Matura. Dat je nou minister, de tak desan dat. We dat van unu mustaki. Moro schrijft melk die de man. En ook toe, als ze zo hun Sani stem geven, ja, ja, als ze zo hun Sani stem geven, ja. Als ze zo hun Sani stem geven, ja. Die reed de bodoro zo te met simpel. Dus dat de Japanese en de blakas maar je hebt de man. De blakas maar Japanese. Oké, dus eigenlijk. Afasa we chare waka. Onap next tegen abo volksgroep dat die maar weer taki. Atru. Mina next na de man boy. Mina next na de man. Mina a system. Ja. A system voor de man. A politiek systeem. A politieke systeem voor de man. A force systeem voor de man. A hebzuchtigheid voor de man. A grond. De man is op zijn trasma. De man one friend grond. Alasan na de man. Dat mi beta keng ba di Sani profiteer voor alle blakke regering die na kom. Dat mi beta keng ba. Dus if na so dat me kan zo eren. Dat me kan zo wat money bouwt zo best oef.
Cara follow kawang. De mas bevindt dat ano boom. Hij moet weg. Look at the day. Oké, kotak ita kwapisi over agron tori. Te eigen omgrong dan. Dat nou een realiteit taki de man die stek boom voor grong. En dat nou een probleem dat de Hindustani op voor grond, maar blakama op grond toe. Ja, blakama op grond. Blakama op grond toe. Ja. Blakama op grond toe. Kom blakama lei grond toe. Ja. Blakama lei grond. Maar amo een systeem voor de man. Ja. Een systeem. Een model voor de man. Ja. Vast voor de mij tek den Sani. De mij tek den kutak, de mij tek 100 hectare naar 3 kou. Ja. Maar kan man toe aantal jaren de mij vertappen. Ja, maar Ano bayama. ja, maar het probleem dat hij na overheid hebben een probleem dat hij toch wat if je kon te kwam grond tak je doet landbouw dat de man moest kon controleren look tak je teki 100 hectare dan niet is 10 hectare in chago in ontwikkeling dat look wat fascinant toch dat te grond baka je begrijpt dat dus na overheid eigenlijk moest spreek aan. De overheid no man. De overheid heeft verkapt. De overheid heeft de man bepaalde man zes donderdag heeft Ja. de overheid no man seki. Maar strak maar de man moest podrapen. De overheid just slap. De overheid just slap. Tuku. Staatsraad heeft dat. Voor een conversie no mag go door. President heeft teken een staatsbesluit. Ja. De man had niks te maken. Ja. Koste wat het kost, de man moest tek de grond, kost de man goed. Oké. Dus ik geef een voorbeeld van de overheid te doen. Dus waardoor bijna de mij meki te afvallige stemming ba. Pot de man dat heb gedoe a regering is don dape en a regering doe sa wani. Winsa assemblee no wani, we shitaki a president na kwam presidentieel besluit en dan Sani ego gewoon door. Maar assemblee de dape toch kan beschermen volk. Assemblee abawuroko dat if a president doe Sani dat de man moest spluit a president terug toch. De man no man so bobo jantes door. So bobo. De man, is je toch een assembleeleden? Hoe tak kasan no boom, toch aan mij drukken door. Dus dat wat ik nu na slap pampers. Dat doen we, ik kan op sako en sidra pente. Unam nu dat gaan we uit kondrapen Moro. Ik zei dat we nu dat gaan we uit in het parlement. De man nu dat gaan we uit Moro drapen. Lubaman, ik kan maar doen Sani. Unam nu dat gaan we uit Moro. Dat wat ik kan maar niet argue, nu aan op respect. Die afvallen naar parlement, aan respect. Maar if staatsraad dat no, asan no godoro, toch je met asan godoro. Ja. Na sans is me best dus maar toch wat te maken gangsters die na komen. De mas na gangsters, mafia gangsters. Chakodoro. Oké. U begrijpt, dus ook Tommy den Taki, dus maar zij en ook u begrijpt. Een standpunt voor Dada te eigen betreft spanning aan de ina kondre tussen de toebevolkingsgroep, de Hindustani en de Afro. Door Dada Taki, als nou een normaal Sani. En mij ook toe, ja, me vinden een normaal Sani. Normaal Sani, want mij groko nangen. Ja. Our normal Sani, unom hoigri wat dat betreft taki altijd toe kosus revi. You kafri, you kuli, maneka tandraped, sorgo taki anomus escaler. Ik ga karmi feiwani. Ja. Mina trobi. Feiwani mina next to Marco. Okay. De mokari wan fasitu. Dainon pantu. Oké. Dat we tekenen dus. Uyere sadada taki, karmi feiwani, mines pananga you, matemi kari op toe. In verdrag ook toe. Dus naar verdragzaamheid moest de. En dat de man zak ik dan nog op de verdrag. Niet een verdrag. Oké. Verdrag die army zo. We hebben een laf weer. Ja. If you want verdrag voor me, nee zak. Ja. You want verdrag, hoepel op. Niets te maken. Ik kan karmi feiwani.
Isa ta gado no me kwa pingo. Okay. Gado no me kwa par Alata. Gado no me man na. Isabi to das. So the man is not ang badas mina. Iki mina wa normal san yare. Wa kan so mi kari so baka isabi to. Ja. Oké, Ja, oké, man. oké. Dat is dit duidelijk. Milofa ichapiki tapu a actie. Fa ifeni. Oy mi ayo. So Sani? Oké. Fuck me eye up. Oké. Ja, you can't have so. Alright. Oké, dan ifeni a vrijheid van meningsuiting. Want nou belangrijk Sani want to Sani van de plaats. We zien bedreigingen bedreig. We zien man ego sutu tap mediahuis. Maar de man is die de man is bokon, de man ben horu voor tak de man zorgen voor veiligheid, de man zorgen dat je ben kan beleven aan vrijheid voor je mening. 5 en ook. Zie je laf hoor. Ja, toch dat mensen dat Bigin mening no de no probleem je na kon. De man no hier next. De man no hier next voor no asma. Die takkie de mij was roti of bedreigi of kiri. Maar die man bouwt zo bij de ano bij de zo. Ja, Is ja. ano bij de zo. Misschien man ben conserv naar een wapen tak weer bedreig bouters. Bedreig bouters. Is dat niet dat? Maar man weet ik gewoon relax. Is dat niet dat? No. De man is begonnen dat de man ook een veiligheid, vrijheid van meningsuiting. Die zie dat is zo. No vrijheid van meningsuiting. De man nou niet taki. De man nou niet doen niks. Ims doe het gewoon zijn de man. Dus ims dan gewoon lekker Ze bobo. zitten NDP de mij wanneer regeren. Ze zitten NDP de na machti. Dat die demand is dat je mag regeren vrij in akkoord. Maar die demand na machti, je mag regeren. De NDP komt, dat de man is spam is een regering broko alasan. De man is spam. De man komt, no man mag tak niks. Maar dat dem zeggen, man die zei het zie op figo voor NDP. En regering met om een rotse in akkoord. Ja, want het is opvallend dat die een golf van protesten ja, in de 3 jaar. Maar baka 3 jaar, hoe zit taki alla de man sambe protesteer, sambe taki, ajes leki de man, no de man ne tak next maar. Oké, we begrijpen taki hoe de verkiezing en tramang de tapleis, dus amang change duro no isabi toch. Maar voor you, voor je situatie. Dus en die zijn tak Fosi op zo'n activisten. Oh ja. De man be contact straat, de man be meki bari, trawang guastra fusrevi. Maar nou als aan Moro, tranga in a contra Moro erg, maar juist nou une hier in niks Moro. Dat mi vind de man kon slow go, slow toe. De man op de protest. Insra nang na beap kafe. Imiluka eerst een puno of de man. Organic? Organic. De man organic no dorf to de soesma. Dat strati. Of duizends man. Oké, Paquito. 17 februari. Die mi denk die famati be chami briwang. Kada wan 10,000 man sana. Ja. So an sanito. Ja. So ma. De protest. Protest na awang Weidon boss. Die Weidon boss bezo. Dat na protest. Dat na protest. Abe de wan false protest. Maybe show mes ma be dastra. Ja, ja. Maar dat na te wan bepaalde regerings doen. Dat net eten te regering NDP's doen. Ja. De protest altijd toe de mij go protesteert tegen de maar altijd. Maar a protest zo wij de bos. Ook toen NDP's ben qua straat toe. Ja. Maar is je samen dem baka dat het. Ja. Want isabi tak wat attend dat hij was split zijn kont tussen NDP toch. Ja, nanga. Luku samen dem baka dat. Ja. De man pot bouwt zo, luku samen met dem baka bouwt. Want we zien dat voor man de bijvoorbeeld front het kent tap den tak dan naar den sen bosje ga also. Maar terwijl aan het toe
if you look at some boom na NDP schrijft zijn bosje ga also, omdat in een assembly split zijn ben in een assembly in een coalitie. Ja toch? Bij NDP bij abi 16 zetel, dat a split zijn ben kon, voor mij dat de man ben kon eindig op 11 of 12 zetel, want volgens mij de assemblée voor NDP ben met een fractie zoeken gewoon naar DNP. Dus waardoor Bosje nog bij abi a power Moro in de assemblee, waardoor Bosje schrijft voor kiezen uit. Want toen sabi het dat a vice-president die Bosje ben gitu tak Osaka portap ben taki mi no ans man no ben die mi ben de kandidaat gesteld met op tegenstanders meneer Saka. Maar toch op een gegeven moment Bosje schrijft voor kiezen uit. Oké, dat is nou een mooi PC voor de geschiedenis, voor de true, voor de true, voor de geschiedenis. Dus je vindt dat een protest dat bij de Moro Bigin protest staan nu in Suriname. Oké. Dat ramana. Vooral de laatste one jij dat. Dus zo slap. 100, 200, 200 man. Wanneer er niet is 1000 man. Ja. En dan je bent Chakafe sitaki a president ne Arkimoro na assemblee. Want de assemblee no want te kwam wet dan a president te teken een presidentieel besluit. Dat nou aan ruimte aan de ja president in a democratie in een systeem. Maar dan lek fay Chakafe sikba taki a assemblee musu de Moro boom voor fluit a president terug. Want a democratie in Suriname u abdirimakti u abi famisi potife sine bribin de dirimakti. De man maar fluit maar terug. Maar doe zo wat na de man dat de bewijzen toch. De man doen niks na maar. Maar druk als gewoon door na een staatsbesluit. Dat wat de kamana assemblee na afvallen. Dat wat de kamana next te maken na afvallen. Wat de assemblee na afvallen. Ja. En afvallen bari. Als een staatsraadsbari. Dan kan mij druk als een godoro. Dus amana you know amana ma flight amang. Amay do sa wani. Das bewijzen. Assemblee flight tak no. Go on. Staatsraad tegen tak no do. Toch je kan go do. Dat wat ik doen against it. Ja, dat we gaan mooi door, hoor. Want idee we tak over een systeemsrevie voor Suriname. Sang unu musu tek prati na ini. Dat we taki voor corruptie. Even luku Suriname. Dan bijna kan taki abi wat corrupte samenleving. Je de eenzanga met tak dati. Wan see me de eens, wan see me no de eens. Oké. Maar ano alles maar in een samenleving do dirty things. Ja. Want trap trans maar je ook terug aan de money. Is dat weet je? Ja. Dus wan see me de eens, anga wan see me no de eens. Ano alles maar. Ja. Het doet corruptieve handelingen in dat komen. Trans maar na is mij ook op de money. Is mij also op de money. Man, je doet nou don't, dat is mij horen schrijven. Ja, oké, dat je moet terug groep bakken, je doet corruptieve handelingen, je doet alle promotorie. Dus, niet de eens na mij, niet de eens na mij. Oké, je nog wel politicus, wat je de eens aan mij, de eens aan mij. Maar je motiveren, je zei met dat. Omdat we shit aquí, in een kondre zo, we apwantu spreekwoorden in tapastrati. En one ding, hey, me baka dape, me baka, ja, ya puan trouwang, hey,
Pero ko adrapi nyare. Ia la fu. Manas, sinds me groko, me rasa, mine roko. Mina hustle, we hustle. Dus na mina nga me hustle, me moet nyang. Maar altijd me era gezegd dat na pero kadra pinja. Dus me verstaan dat pero ko. Je mag vervoer drapen, je mag douceur drapen, je mag tek de mas. Ja, toch, dat is zo me verstaan, man. Ja, me not a kembo. Ja, tak la na ye bro kapchi money give me. Me bro ke grofu na so ade. Ja. De matak pero ko adrapin niya. Dat wat ik mag vervoer drapen, je mag teka basi Sani, no ano mag deso to. Ano abong uitgangspunt. Dat in of abong, isabi to dat je pero ko na drapin niya. Ino kan ino to. Dus daar heb je daar basre voor bankroet. Zuiver. Allemaal begint Alata san fama. Wat ushi samsa? Allemaal bankroet. Ushi samsa nanga de bedrijven. De semi-landbedrijven, Lekkie, Bruinzeel, Wageningen, Sales. En nu weer waterleiding. Goedemiddag. Best speciaal voor jullie hier naartoe te rijden. En Dada. Ja, dit is na populariteit voor UNO. Mina matak noti. Ja, we bafteki plaats rust even. Maar nog voor respect. Ja, man. Blessing. Nog voor respect. Ja, man. Ja, we hebben corruptie. Want we hebben corruptie nou een bombigi probleem in de kondre. Big man, kom tegen. Ja, Corruptie toch? No man destroy corruptie. oké. Corruptie, if you want destroy corruptie toch? Corruptie kan destroy, ja, je man destroy, man. Ik kan minimaliseren. Minimaliseren, maar het is zo diep geworden, ja. Pas van corruptie de diep luku, maar je want simpel facile corruptie. Die me een groot conta, dat Duisburg land naar Flora. En we gaan bakassi, al laatste precies Duisburg land, en we zien zo dat wagi. Dan laat je bij Egi dat wagi. Ja. Poklijn. Figistrati. Laat je bij alles aan het ministerie van Openbare Werken. Een groep die na konder vernietigt alles en san. Dat de master cent ik desan dat de mij jure no gilanti. Mile. Asade. Dat met tak desan dat is maar atem. Want mi sabete ma de masambe roko drape. Laat je bij Egi Figistrati. Ja. Laat je bij Egi Kolko Sheiko. En Egi wat de zeep wordt doet. De ma vernietigt de. De ma go bij de Egi Sani Bigin no gilanti. Ja. Je met tak desan dat is maar atem. Ja. Voor de mensen boos. Dus daarom mek Wat je. simpel wat migi. Ja. Wat simpel wat migi. Ja. Wat simpel wil ik openbaar groen. Openbaar groen bij de openbare werken. Ja. Hoe de maar haren voor in te participen. Zoals met money met de openbaar groen, dat is ook corruptie. Corruptie là, in dat corruptie. Als we hier wat doen, 10.000 of 100.000 kilometer zo. OM de kwam foutje. Ja. Dat is ook corruptie. Ja. Ja, simpel wat mij. Ja. Dat is simpele dingen. Dat is ook corruptie. Een wetboek voor Sarana Taki, president de macht geeft en dan Sani sma. Eerste ding dat mij bij de gaan met de goedman boarding. Dat is ook corruptie. Dat is ook corruptie. Dat ik kan duizenden voorbeelden van corruptie zijn zijn. En ik zal het onder uit. De oneindig nog een maatregelen. Dus normalement Putin ou afan ou de gaina ko normalement Putin si Putin tek de Rusland so normalement Rusland so Rusland ben nak panya te sama te Rusland No, Rusland machtig. Next de man de man be 3 de man angri be tir de man duko de man De maar machtig. man da ko taki amano tek lanti money ama investor alasan go in akko de baka luko outrang alegre de man luko alasan de man in sport alasan de me domine ate choshi de me na top fame ate Rusland ni sekse na grota choshi de me na top fame na wapon am na oli na gras of ni sang
Zo allemaal wat van hoe die gaan. Maar jana, president Kusrana na zo papa blassers. De mij kon de eigen familie dat de met dat de dat is maar ateboro. No, de met dat bouwt afvoeren, dat zijn voeren go door. Dat is alles aan corruptie. De guanga langa. Dat die tak de dat is maar ateboro. Niet aan next te maken. Serieus. Oké, dat taki en op next te maken nanga sande taki en de atima fubron. Natuurlijk, dit is na a true media en wie is ook fuchara true kadoro. Afino kosme. Ala de sans tak ja voor de corruptie san na true. Lanti be abe igi dot wagi. Lanti be ab ala san Fosi. Sada masala owi abnu. Ala san na Uru minister yurde san di dema pike pokline dot wagi golu kusuma abdesan. So uru minister na uru assembly. Es korupsi. Wat dasane ano kor amdo safsane. Desi atimag bro. Mi is je desalek van desande. Ik heb niets te maken. If mi fanbase dan met tegen toch. If me got a boa political lens, dan met de laatste plaats. Dan moet sorry Sami fanbase man doen. 100%. Dus waar je verstaan, je schrijft op ambitie going naar politiek. Dat niet op ambitie going naar politiek. Maar voor een partij kan je dat de man dat Dada. Nu voel ook voor je model. Hoor de laatste plaats Juno. Dat is lees. Maar hoor ik de man. Maar mijn soort de man dat me consider. Ja, maar dat dadelijk dat je nog maar tak Moro. Van de man tak Moro. Want if de man fi going regeren. Yes, mi man tak de man me so Mario going regeren go do sang. If nou bon Sani set code dat me kan join. If nou een nep Sani me no man join. Want usap nep Sani me no man join, dan moet doordrapen. usap taki bunfuru man be taki di de man going regeren de no man tak Moro. Ano Dada ja. Ano Dada ja. Wis utak RPS put me that place. One voorbeeld, one minute tak. Kan de temp tak habo pa nga NDP. Dan de may denk taki shit, ye tak di ma mogwa RPS. Utak RPS put Dada that place. Da wis fan besan de man so. Me power de man. Mi de ko kusa ta palace de man. Mano te de man gos doina rekeren da mi accept ala sam de man. Afnit anero ko so. Anero ko so. Dus omdat je bijna regeren dat men verdedig je door dik en dun. Dus misschien je strop des maar. Nou aan thee. Mijn verdedig je anero ko so. Anero ko so to. Vooral heb je de gekozen. Met de laatste plaats dan de gekozen. Dat ben je nog bijna. Dat was ik ben met voorkeurstemmen binnengekomen. Ja, maar recht. Recht van vrije mening uiten. 100%. Dus, dat man, ze de mij zegt, kom je naar tribuna, mis de mij kusang, a politieke veld te doen. Nee, maar nou, a systeem nou, a Nyun kieswet sa demanteki. Als aan de gang volgorde, aan de Moro na voorkeurstemmen, de taki de na laatste, de alasma stem tap you, dat want tak yo kom binnen. Aan Euroko. No na. Ja, dus dat me leg je uit. Ja, no. En na de partij knap tap dati, taki am go volgens hiërarchie. Dus 1, 2, 3, 4. Even staan toch? Maar voor 12 Fosi, ben de taki, we zien ben de laatste plaats. Dus maar ben stem na etappe voor Caribe Kong. Maar van mij verstaan, no asan dat no de Moro. 5 en dat dat. Mim go look at boom. Oké. Dan kan je wat traditie maken antwoord, maar kom go check en look boom. Wil check dan. Oké, dan mag je occasie voor takwa Sani, kali op Sani taket, say abif taket. Power big up at True Media dat nou dat big up at True Media. Media PR A true. Het komt misschien een beetje soms irriterend over. Maar na true. We kunnen niets eraan doen, is dat dus
big up Atru Media, alla de luisteraars. De fans wie. De fans, big up newspaper Grond Tapude. Dada was hier, Isabito. Isabi, God don't bless you alamala. Isabito, utan ondersteunen kondre. Iemand mi be baru funa ondersteun. Dan, look up iemand ondersteun, they understand. Maar in ondersteun politiek, ondersteun, if not me ondersteun de thuis. Vooral de bidisma thuis, de Asiana. Ook toe de kinderen thuis. Ja, de kinderen thuis. Voor de rest unap ondersteun, no ans man jamori na kondre. Isabito, if we maar ondersteun diaspora, alsjeblieft ondersteun de bidisma thuis, de kinderen thuis, de chinanga beperking, de blinde, Isabito, de smasana mawakaboom. Desmasans de rolstoel, desmasans de shiboom. Hoe ondersteun approef dat hij? Isabito is een verzoek, want jalant in ondersteun desma. Isabito des diaspora bij mijn power desma. No luku taksaranas mee kosu. No luku taksaranas ma bepaalde saranas mee kosu dat ja, dis danga dat zo. No luku dat hij, hoe combat die berja. Isabito des if mijn power desma den bigisma. Power desma vooral den thuis, Isabito. Isabito. Power desma, ina power misrefi, power wan bigisma thuis. Ina power dada, power blender centrum. Of desma kan ship Moro bung of. Isabita de chimo de gehandicapte. Power desma, Isabita. Dan misref eswi of feel happy to if you do it. Dan wist ino doen na mi, mo feel happy. Want de augelek na mi ook die doen. Isabita, dus Atru Media. Big up alle de fans, iedereen daar binnen en daar buiten. Dat is een alle video. Big up. Thank you. Ja man. Dat ben de Dada. Te dem pajase charen kong na kring en duidelijk. Ito wala si Grantangi. En dan Atru Media sign out. Ciao.